In het bos neven Lyceum Zundelen, de middelbare school in Remun, daar waren vroeger allerlei faciliteiten van het internaat, waar het al toen nog zoot. Maar nadat het internaat de deuren sloot, werden die nimmer gebruikt. En het bos raakte overwoekerd, werden nimmer gebruikt. Daar komt nu verandering in. Op Lyceum Zundelen kregen ze met steun van Jantje Beton het voor elkaar om het bos volledig op te knappen en er een trimbos van te maken. Dinsdag werd het bos heruipend en kreeg het ook een nieuwe naam. We staan in een stukje bos wat tot voor kort eigenlijk niet echt toegankelijk was. Nee, het is een bos waar dus vroeger in de rijke Roomse tijd was het een bos bestemd voor de leerlingen van het internaat. Er lag een zwembad, er waren 2 tennisbanen, er was een hockeyveld. Nou, na die tijd is dat allemaal een beetje verpauperd. En eigenlijk sinds 3 jaar geleden, wie de eerste plannen gemaakt werden, toen kwam het idee om hier wat moois van te gaan maken. Dit is dus eigenlijk al een stukje bos wat wel al in gebruik is geweest. In dat tijd van het internaat, hè, toen was het nog gebruikelijk dat die leerlingen gewoon de hele week zoten, of niet? Ja, ik heb hier nog zelf les aan mogen geven. Die waren ook in de weekenden hier. En die moesten natuurlijk onder haaien werken, die jongens. Hè. En dat waren menkes van Shell, Bazen en KLM. En dat waren niet de makkelijkste, maar ja, die moesten natuurlijk flink in de sporten. En die hadden 2 keer per dag studie in het internaat. En af en toe mochten die naar huis, 1 keer in de maand of zo geloof ik. Ik mocht eigenlijk al, misschien al even de naam voorzichtig onthullen, want het is namelijk zo. In de jaren 70 werden er getrimd. Nou, we vinden dit was eigenlijk meer een rimboe wie we hier aan begosten. Dus we hebben een wedstrijd uitgezet. En uiteindelijk heeft dus een collega gewonnen en het is trimboe geworden. Trimboe Zundelen. 5, 4, 3, 2, 1. Ja, ik ben al met leerlingen al gisteren en vandaag al in geweest. Het is net hangende apen die van het een naar het ander gaan. Het is een geweldige uitdaging, maar niet alleen voor de school, maar ook hier voor de hele week. Hè. En ik heb al verschillende aanvragen van kindervakantiewerk, van naschoolse opvangen, atletiekvereniging. Ja, ik denk dat het echt een hele goede zaak is dat we dit gedaan hebben. Nu weet dat een paar jaar geleden dat de leerlingen zelf ook al hebben nagedacht over wie de route zou moeten komen te zijn. Hè? We hebben dus ooit het plan geopend van benaderen Jantje Beton voor een gezond schoolplein. Maar dan kregen ze van al die betonnen velden overal. En toen kwam eigenlijk het idee, waarom niet in het bos? En Jantje Beton was natuurlijk extra geïnteresseerd. En toen hebben we leerlingen van ONO hebben we daar een examenopdracht van gemaakt. En die hebben een ontwerp gemaakt van dit bos. En er zijn er ook ontwerponderdelen van metgenomen in het uiteindelijke resultaat? Nou, we hebben de 2 leerlingen die het ontworpen hebben, dat zijn inmiddels oud-leerlingen, die zijn hier. En de ene was vanmorgen al om 7:30 hier. En de sting verbaasd dat er zoveel van hun plannen gerealiseerd waren. Leuk om terug te zijn, denk ik. Ja, zeker. Het is als oud-leerlingen dan nog met het idee dat ze er zelf aan hebben mogen ontwerpen, dat is natuurlijk super. Weer eventjes terug op jullie oude stek, hè? Dat is leuk om terug te zijn. Ja, zeker. Het is wel echt mooi om te kijken wat wij hebben gemaakt, zeg maar, wat ervan is geworden. Want het was een opdracht inderdaad die jullie moesten uitvoeren hier op school. Dat is al eventjes geleden, of niet? Ja, dat is toch een tijd geleden en mooi om te zien wat er nu uit het resultaat geworden is. Lijkt het een beetje op jullie ontwerp? Ja, zeker. 70 tot 80% van ons ontwerp zit erin, dus dat is toch een heleboel. Trots? Ja, zeker. Ja, dat is wel mooi. Ja, ik heb zelf net met Sven al door het bos gelopen en gekeken naar dingen die wij hadden ontworpen. En dan zie je toch dat er veel van terugkomt. We hebben 10 stations uitgezet en overal gaan ze dan 2 minuutjes sporten en ze roleren dan door. Dat is voor mij ook nog goed, want zoveel beweeg ik niet meer als vroeger. Zo. Nee, luister, het is voor iedereen goed. Ik zeg dat vanmorgen ook, mijn vrouw geeft yogales. Nou, die kunt hier straks yogales geven. Je kunt ze stilte momenten vinden. Je kunt ze naar de vogeltjes luisteren, je kunt ze mountainbiken, je kunt ze van alles. Vandaag niet, vandaag maken we kabaal. Vandaag maken we vis en vanaf morgen vroeg om 8 uur is het open voor iedereen.